Ik denk, de meesten proberen indien mogelijk, zo goed mogelijk, om elkaar te denken. En probeer elkaar wat te stiepje. In goede tijden en zowel slechte tijden. Een opvallend lood van ondernemer Klaas Kommerie uit Dokkum. Zoals zei ze alleen, hebben Klaas en zijn vrouw Riekje besloten om haar een bedrijf met zijn twaan te runnen. Achteraf is dat voor haar een goede kar geweest. Maar de crisis volg je en volgen elkaar de laatste tijd rap op. En dat ging ook de ondernemer net voorbij. In de coronacrisis draaide de zaak als een tierenlier. Nu hebben we een energiecrisis. Persoonlijk hebben we er nog net vol last van. Gasverbruik is bij ons net zo heel groot. Elektriciteit is natuurlijk wel een ding met de koelingen en de vriezers. Alleen wij hebben heel gelukkig nog een heel goed contract. Maar ik denk dat het volgende crisis zich ook een beetje begint om te merken. En dat is het egoïsme van het mensdom. Want hoe bot denken wij als mensdom nog om elkaar? Hoe bot proberen wij elkaar nog wat te stiepjen? Nou, wij hebben daar wel eens een beetje moeite mee. En dat om elkaar denken, dat mij wel wat meer. En dan voornamelijk tussen consument en ondernemer, maar ook zeker onderling. Als hier een groep mensen komt die vragen willen in mijn sponsoren, dan zeg ik altijd van ga eerst maar eens naar een Lidl of naar een Aldi. Als die sponsoren willen, dan doen wij ook mee. Maar je weet zo goed dat ik weet, die jongen die stiep je niks. Maar wij als consument gaan er wel heen om eens boodschappen te doen. En dat vind ik wel eens wat kwalijk. Dus het mij nooit niet in richtingsverkeer worden. Als je snapt wat ik bedoel.